Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over beleggen. Als jij onder de, zeg even 40 bent en wil beginnen met beleggen, dan heb ik een paar tips voor je die denk ik wel van belang zijn. Ik ben zelf eind jaren 80, 1987 begonnen met beleggen. En toen was het eigenlijk alleen maar aandelen waar je in kon beleggen. De optiebeurs bestond al wel, maar was nog niet populair. Er was weinig informatie te vinden. In de Biep kon ik nog wel boeken vinden over aandelen en ik ben dus met aandelen begonnen. En ja, achteraf gezien is dat een hele goede zet geweest. Als je nu jong bent, dan is er van alles mogelijk. Internet biedt heel veel mogelijkheden. En ik zie dus ook dat jongeren van 20 tot 40 echt beleggingen doen. Ik denk, ja, dat is geen beleggen, dat is gewoon keihard speculeren. Ik zou zelfs zeggen, gokken. En dat heeft weinig met serieus beleggen te maken. En in de jaren 90 is een onderzoek gedaan door een professor. En die heeft toen de broker Alex, dat was toen een broker, die bestaat niet meer. En die heeft hij onderzocht. Alex was toen van de Rabobank. En hij kwam er toen achter dat 90% van de beleggers bij Alex binnen 3 jaar al hun geld verloren hadden. Ze verloren zo'n 2% per maand. En na 3 jaar was dus het geld in feite op. Dat deed de Rabobank ertoe bewegen om die broker te verkopen, want zo wil de Rabobank niet met haar klanten omgaan. En ik ben bang, en ik heb daar geen keiharde cijfers van, maar ik ben bang dat de beleggers onder 40 nu niet 3 jaar erover doen om hun geld waarmee ze beginnen te beleggen te verliezen, maar dat dat binnen een jaar al is gerealiseerd. En ik denk dat omdat er veel meer gegokt wordt op crypto's, op CFD's, op NTF's, op van alles en nog wat. En ja, alleen maar omdat het veel meer hefboom is. En ik zie zelfs jongeren die denken dat het gokken op bijvoorbeeld wedstrijden, dat dat ook beleggen is. Dat heeft niks met beleggen van doen. Het is letterlijk gokken. Daarom heb ik een aantal regels opgesteld, 10 stuks, die ik eens even met je door wil nemen. Van hoe zou je nou wel degelijk kunnen gaan beleggen? Waar moet je dan op letten? Nummer 1. Ga voor degelijkheid en kwaliteit. Dus voor zekere, maar kleinere winsten. Dat is belangrijk. Zoek dat op. 2. Ga niet gokken, maar ga een goede analyse doen en zet dan in op zekerheden. Bijvoorbeeld als je aandelen zou kopen, koop dan aandelen van structureel winstgevende bedrijven. Dat maakt de kans dat je winst gaat maken groter. Het is geen garantie, maar het maakt gewoon de kans groter dat je winst maakt. Dan, heel belangrijk, ik heb er vaker over geschreven, er is een spreiding nodig. Een spreiding in cash. En daarmee bedoel ik cash in geld, maar ook goud en zilver. Met name spaargeld, goud en zilver. Daar moet je dan in. Fysiek goud en zilver. Maar ook leningen. Dat kunnen obligaties zijn, maar dat kunnen ook crowdlending leningen zijn. Geschreven opties en aandelen. Dat hoort bij elkaar, maar let wel, geschreven opties en aandelen. Die combinatie. En vastgoed. Die combinatie van die 4 zaken, want het zijn er eigenlijk 4. Cash, leningen, aandelen, vastgoed. Die combinatie is ontzettend belangrijk voor een degelijke portefeuille. Dan blijf weg van hefboomproducten en korte termijn gokjes. Ga niet voor de klapper, want de klapper ga je niet maken. Die kans is heel klein. Dan doe een beleggingscursus, maar dan wel een beleggingscursus. Geen speculatiecursus. Dat is eventjes van belang. Daghandel is speculeren. Hartstikke leuk, maar doe dat als je kan beleggen. Daarna ga je naar de daghandel. Niet andersom. Dan schrijf een plan op. Waarom ben jij aan het beleggen? Wat wil je bereiken? Want als je dat plan hebt, dan kan je ernaar werken. En dan heb je ook iets om terug te vallen. Van, ja, waarom doe ik dit eigenlijk? En, belangrijk, evalueer je plan na 3 maanden, na 6 maanden en na 1 jaar. Hoe ben je het aan het doen? Is dit wel wat je had verwacht toen je dat plan schreef? Dan, na een jaar, ga je opnieuw kijken, wat heb ik nu gedaan? En herpak jezelf. Want ik kan je garanderen, het is niet gegaan zoals jij dacht dat het ging. Vrijwel zeker is het veel slechter gegaan. Waarom? Ja, je moet het leren. Beleggen is een vak. En gokken kan iedereen, daar verliest iedereen gewoon structureel mee. Maar beleggen kan je wel leren en daar kan je structureel winst mee halen. Maar de kans daarop is heel klein, want het is een vak.
Dan als regel 9 is, kijk naar regel 1. En wat was regel 1 ook weer? Ga voor degelijkheid en kwaliteit. Dus vaak voor kleinere, maar zekere winsten. Dus regel 9, terug naar regel 1. En regel 10, na een jaar ga je je plan volledig herschrijven. Je hebt nu die ervaring opgedaan, je hebt je neus gestoten, je hebt ook een aantal dingetjes met winst. Wat heb je daar dan van geleerd? Schrijf je plan opnieuw. Vraag je af, wil ik nog steeds beleggen? En zo ja, wat ga je dan doen om structureel winst te maken? Want daar doe je het voor. Nou, en dan kan ik je garanderen, stop met dat gokken, stop met dat speculeren en ga voor die degelijke winsten en zorg voor die spreiding, want dat is belangrijk. Dus die regel, 3, spreiden in cash, aandelen, vastgoed en leningen. Dat is echt de kern van een degelijke beleggingsportefeuille. Ik hoop dat je er wat van hebt geleerd. Ik vrees dat ik gewoon tegen de wind in sta te pissen, want niemand die naar me luistert. Maar alsjeblieft, als jij denkt van ik wil met beleggen ook geld verdienen, ik wil dat mijn geld voor mij gaat verdienen, dan zou ik je aanraden om hier naar te luisteren en om te leven en te beleggen naar deze regels die ik je hier heb genoemd. Ze werken. Dank voor het kijken. Ik hoop dat je succes hebt. Laat dat ook weten als je dat dan ook daadwerkelijk hebt. Abonneer je op dit kanaal. En druk ook op het belletje, dan krijg je notificaties als ik nog meer video's maak. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. In die nieuwsbrief schrijf ik heel veel over degelijk beleggen. Dank voor het kijken, tot de volgende keer. Houdoe!